Burgemeester van Merriënboer van Terneuzen stapt op en Zeeuwse Surinamers vieren 50 jaar onafhankelijkheid. Tijd voor het weekoverzicht. De komst van een AZC in Terneuzen zorgt al lange tijd voor de nodige hoofdbrekers. Maar totaal onverwachts was daar deze week het opstappen van burgemeester Erik van Merriënboer, nadat gemeenteraad en ook wethouders tegen de komst van zo'n AZC waren. In zijn ontslagbrief zegt Van Merriënboer dat hij de indruk heeft dat raadsleden onder druk zijn gezet bij het nemen van een besluit over dat asielzoekerscentrum. Terneuzen, een dag nadat Van Merriënboer bekend maakte op te stappen als burgemeester. Geschrokken dat de burgemeester weggaat? Zeker, inderdaad, pas als een donderslag bij heldere hemel. Ik vind het prima, die man die hoort hier niet. En waarom niet? Die moet luisteren naar de burgers, doet hij niet. Er is duidelijke stemming geweest, 13-16. Wat wil je nog meer? Anderhalve week geleden, 16 raadsleden van Terneuzen stemmen tegen en 13 raadsleden voor het verlenen van een vergunning voor een asielzoekerscentrum aan de Handelspoort. De stemming verloopt rommelig. Zo ontbreekt CDA-raadslid Rolf Mobach. Bij een stemming 2 dagen eerder heeft hij de zaal verlaten. Hij voelt zich te veel onder druk gezet om vrij te kunnen stemmen. Ik snap zijn standpunt wel. Op het moment dat jij gewoon je gezinssituatie in gevaar ziet komen door gewoon je plicht te doen als raadslid. En dat komt gewoon in gevaar. Ja, dan snap ik zijn keuze die hij daarin maakt. En hij is niet de enige, blijkt nu. Een raadslid dat niet met naam genoemd wil worden, zegt tegen Omroep Zeeland: Ik heb vervelende mailtjes gehad. Ik heb veel gezegd over dit onderwerp en dat is me niet altijd in dank afgenomen. Het voelde alsof ik de discussie niet kon voeren. Op den duur dacht ik zeg maar niets meer. Ja, dat is eigenlijk heel erg. En verder zegt het raadslid: Ik voelde me niet volledig gesteund. Ik heb het bij het college aangekaart. Ik kreeg te horen, ga maar lekker met vakantie. En dat was het. Ik vind dat we daarin tekort zijn geschoten. Commissaris van de Koning Hugo de Jonge wil met de Terneuzense gemeenteraad praten om meer te weten te komen over de druk die raadsleden hebben ervaren. Ik zal voorafgaand aan deze raadsvergadering zal ik 1 op 1 met iedereen spreken. Omdat ik echt wil weten, wat is hier nou eigenlijk gebeurd en hoe is dit nou eigenlijk gegaan? Als hier inderdaad raadsleden zijn die onder druk zijn gezet om maar tegen de komst van zo'n AZC te stemmen, waarmee de gemeente dus niet aan zijn wettelijke verplichtingen voldoet, dan is dat ook iets waar het OM goed op moet gaan letten. Niet alleen burgemeesters, niet alleen de commissaris van de Koning, niet alleen de ministers, justitie en binnenlandse zaken, maar ook het OM. Het COA dreigt nu naar de rechter te stappen omdat er eerdere afspraken liggen over de opvang van asielzoekers in het oude Neckermann-gebouw in Terneuzen. In een reactie schrijft de gemeente dat het begrip heeft voor het COA, maar dat het toch bij haar besluit blijft. De rechtszaak tegen Damen Shipyards is maandag begonnen, het moederbedrijf van Damen Nevel in Vlissingen. Het ging om een eerste voorbereidende zitting. Damen Shipyards wordt beschuldigd van omkoping en valsheid in geschriften. Er zou onder tafel met grote geldbedragen zijn geschoven om orders voor de scheepswerf binnen te halen, ook die in Vlissingen. Hoewel moederbedrijf Damen Shipyards tijdens deze rechtszaak in Zwolle ook aangeklaagd wordt voor het ontduiken van de sanctiewet door toch spullen aan Rusland te leveren, ligt het zwaartepunt in deze zaak op valsheid in geschriften. In verzekeringspapieren zou Damen Shipyards telkens doelbewust verkeerde informatie hebben opgegeven, zoals hoeveel geld ze betaalden aan tussenpersonen, agenten en lobbyisten. Het Openbaar Ministerie stelt dat uit financiële onderzoeken is gebleken dat in werkelijkheid Damen deze mensen veel meer geld betaalden. Dat stiekeme extra geld is volgens het OM gebruikt om mensen om te kopen, zoals ambtenaren van het Braziliaanse staatsoliebedrijf Petrobras en in landen als Indonesië en een aantal Afrikaanse landen. Damen ontkent de aantijgingen. Havenbedrijf Noord Seaport heeft de beveiliging aangescherpt na de zwerm drones die vorige week bij de haven van Terneuzen is gezien. Het bedrijf laat weten dat er extra wordt gemonitord met radars en camera's. En ook zijn spotters in de haven zelf geïnstrueerd om beter op drones te letten tijdens inspectieronden over het haventerrein. Voor de ongeveer 2500 Surinamers in Zeeland was het een bijzondere dag, want Suriname viert 50 jaar onafhankelijkheid. In Zeeland wordt er bij deze dag stilgestaan met een workshop in de ZB in Middelburg. Daar leren deelnemers hoe ze een traditioneel Surinaams hoofddeksel moeten maken, de Anissa. De Anissa kan heel veel betekenissen hebben. Maar wat het belangrijkste is dat men hun expressie laat zien door middel van de vouwtechnieken die in de Anissa zijn verwerkt. Dus in de katoenen lapstof.
De deelnemers werden stap voor stap geholpen met de speciale vouwen en technieken. Het is een stukje van onze cultuur. Dus het is ook fijn om het te doen. Kijk, in Nieuw-Zeeland dan hebben we niet zoveel workshops elke keer. Maar het is toch fijn dat het een keertje wordt gedaan. 50 jaar geleden werd Suriname onafhankelijk nadat Nederland er 300 jaar de dienst heeft uitgemaakt. Wat betekent vandaag voor u? Nou, het betekent heel veel voor me hoor. En ik ben eigenlijk trots op de Surinaamse bevolking. Dat ze door al die zwarte bladzijden van de geschiedenis toch hebben doorgezet. Omdat steeds minder Zeeuwen de Westerschelde-ferry pakken, kiest de veerdienst voor een stevige koerswijziging. Zeeuwen kunnen straks in plaats van een maandabonnement kiezen voor een jaarpas die ruim de helft goedkoper wordt. Zo probeert de ferry de vaste reiziger die in de provincie woont weer terug te winnen. We denken dat het voor de mensen vanuit Zeeland aantrekkelijker is om een jaarabonnement te krijgen. Zeker omdat je ongeveer 55% korting krijgt. Een jaarabonnement kost dus straks minder dan de helft. Een van de redenen voor die prijswijziging is de oproep van de Fietsersbond om de overtocht gratis te maken. De vraag is natuurlijk, waarin kunnen we onze vaste gebruikers die met de fiets overgaan tegemoetkomen? Nou, dat is met dit aanbod hebben we dat gedaan. Maar de Fietsersbond die wil het eigenlijk gratis hebben. Ja, maar dat is niet aan ons. Ik denk dat dat ook de hele grote stap is. Gaat de bekende Vlissingse sporthal Baskensburg tegen de vlakte? Als het aan de gebruikers ligt niet, maar de gemeente Vlissingen wil op de plaats van de hal een bedrijventerrein maken. En verderop dan een modernere sportaccommodatie bouwen. De blauwe bogen, het hoge ronde plafond. Sporthal Baskensburg hoort bijna net zo bij Vlissingen als de boulevard. En er zijn niet alleen sportwedstrijden, maar ook evenementen en concerten. Voor zaalvoetbalclub Groene Ster is de sporthal een thuis. De club wil niets liever dan dat de hal blijft, zegt trainer en bestuurslid André Sierenveld. Wij hebben hier zulke mooie ervaringen gehad. Het is een prachtige hal, voor ons met heel veel historie. Dus ja, als dit wegvalt, dan dat doet wel pijn in mijn hart, zeg maar. De tribunes, de houten vloer, de ambiance bij thuiswedstrijden. Maar ook als je gewoon door Vlissingen rijdt. Ik vind het echt een kenmerk van de stad Vlissingen. Je rijdt langs de stoplichten en je ziet de sporthal liggen. Ja, fantastisch. Maar volgens de gemeente is de hal versleten. Bovendien zijn er andere sporthallen nodig op andere plekken voor scholen. De sporthal is van 1965, dus eigenlijk wel zwaar gedateerd. Voldoet ook niet meer aan wat je tegenwoordig van een sporthal mag verwachten. Isolatie is bijvoorbeeld ongeveer 0. Het gebouw is zelf ook vrij slecht, dus dat zou een reden kunnen zijn om hem inderdaad te slopen. Tweede reden is, we hebben in de planning staan om een sporthal te bouwen bij de middelbare scholen, Scheldemond. Niet alleen voor de verenigingen, maar ook voor de 2 basisscholen daar in de omgeving. Gimmen nu in 2 oude gymzalen die ook echt aan vervanging toe zijn. Maar de gemeenteraad, die eerder al akkoord ging met de sloop, wil nu toch onderzoeken of de hal voor Vlissingen behouden kan blijven. Raadslid John Dooms wil weten of het echt niet goedkoper is om de hal te restaureren. Maar we willen nu echt een gedegen onderzoek van ja, wat gaat het nu eigenlijk kosten? Kijk eens naar het huidige gebruik, naar het toekomstige gebruik. En dat is ook zo, want wij horen van sportverenigingen dat zij deze hal gewoon heel intensief gebruiken. We gaan vooral kijken naar de bouwkundige staat. De opdracht van de raad is onderzoek of je hem kunt renoveren. Dat is een onderzoek of het inderdaad mogelijk is om deze hal te slopen en een nieuwe neer te zetten. En wat nodig is om het te behouden. Hoe groot de liefde voor de hal ook is, dat behoud gaat niet tegen elke prijs, zegt Dooms. Als het miljoenen duurder wordt, geeft hij het op. Ja, daar moeten we gewoon logisch nadenken. We zijn net uit artikel 12 als het goed is. Dus we hebben geen geld over. En als het inderdaad te duur blijkt te zijn, ja, dan moeten we eigenlijk kiezen voor ons geld. En dan moet die helaas gesloopt worden. Maar dat zou eeuwig zonde zijn, vinden Dooms en Sierenveld. Kijk maar eens even, hè. Het is gewoon een iconisch gebouw. En het is een beeldbepalend gebouw voor de opbouw van Vlissingen. Hij stamt uit 1968. Het is fantastisch. Als we een nieuwe hal krijgen, dan krijg je een beetje de sfeer van een gymzaal, zeg maar. En dat, Kijk hoe het eruit ziet met die lampen en met die stoelen en met de kleur van de vloer. Ja, ik vind het fantastisch. Het heeft echt een beetje allure, hè, dit? Ja, dat heeft gewoon uitstraling. Je hoort ook heel veel clubs bij ons in de competitie of zelfs op het hoogste niveau. Die gaven ook aan van wat een prachtige hal hebben jullie. En het is echt fantastisch om hier te mogen voetballen. Donderdag praat de gemeenteraad over het nieuwe bedrijventerrein. Dan moet duidelijk worden of de oude sporthal daar nog tussen past. Honderden banen staan de komende jaren op de tocht in de chemische sector in Zeeland. Dat voorspelt uitkeringsinstantie UWV.
Ook de branche zelf is somber. De chemiebedrijven zeggen slecht te kunnen concurreren met buitenlandse bedrijven. Onder meer Douw en Yara waarschuwen voor de toekomst van de bedrijven in Zeeland. En alleen al dit jaar werden er honderden ontslagen aangekondigd in de Zeeuwse chemie. En dat kunnen er dus meer worden, is de waarschuwing van de branchevereniging van chemiebedrijven. Het is een hele moeilijke tijd voor de chemische industrie. Er is veel concurrentie van buiten Europa, waar over het algemeen de kosten lager zijn, zeker sinds de oorlog tussen Oekraïne en Rusland begonnen is. Dus de bedrijven zijn echt aan het overleven en tegelijkertijd ook super trots op de producten die ze maken. Dus het is een hele dubbele emotie. Chemiebedrijven zijn milieuvervuilers en energieslurpers. Dat is tenminste het label dat ze vaak krijgen. Maar daar is de vertegenwoordigende organisatie het niet mee eens. Nou, het is wel heel erg belangrijk en relevant om te kijken naar hoeveel energie slurpen ze echt per ton product of per product wat de fabriek maakt. En dan kan ik bijvoorbeeld een Yara noemen. Die maken kunstmest met de minste en laagste uitstoot die er is als je het vergelijkt met andere kunstmestfabrieken. Maar ze staan nog wel in de top 5 van de grootste uitstoters van Nederland. Het is ook een van de allergrootste kunstmestfabrieken in de wereld. Maar het gaat natuurlijk om, als je die kunstmest niet hier maakt, maar elders maakt, heb je daar dan minder uitstoot? Nee. Dus dan kan je het beter hier maken. Daarom willen de Zeeuwse chemiebedrijven minder regels, lagere stroomprijzen en ruimte op het stroomnet. Want op andere plaatsen in het land is het al fout gegaan. Er zijn een aantal aankondigingen geweest van bedrijven die het niet meer volhielden. Die, ondanks dat er hele mooie fabrieken waren en sommige zelfs op CO2-uitstoot helemaal de beste in Europa of in de wereld, ondanks dat het toch niet volhielden met de kosten aan de ene kant en aan de andere kant de lage opbrengsten. Het gaat beginnen, de complete renovatie van het stationsgebouw in Middelburg, maar ook van het perron, de tunnel en het gebied eromheen. En natuurlijk gaat de reiziger overlast ervaren de komende tijd. Maar we gaan tegelijkertijd er ook alles aan doen om die reiziger daar goed over te informeren. En alle voorzieningen die we gewoon vandaag de dag hebben, om die ook in stand te houden. Oftewel, de toilet die blijft er gewoon tijdens de bouw. De fietsenstalling bewaakt, die blijft gewoon tijdens de bouw. En we hopen ook gewoon nog koffie aan te kunnen bieden. Het gebouw uit 1872 wordt zoveel mogelijk teruggebracht naar de oude staat. Met bijvoorbeeld de oude kleuren en ook het weghalen van de uitbouw van de stationsrestauratie. Na het herstel kan er een nieuwe invulling worden gevonden voor de oude woning van de stationschef bovenin het gebouw. Dit weekend wordt de perronkap verwijderd en kunnen de treinen maar over één spoor. Je ziet daar een deel van het hout is al verwijderd. We hebben zoveel mogelijk alvast gedaan. En dit weekend wordt het overige hout verwijderd. En het weekend daarop hebben wij een langere treinvrije periode en wordt al het gietijzer verwijderd. De afgelopen jaren zijn gebruikt om plannen te maken. Nu kan het werk dan echt beginnen. Ja, het is een beetje treurig hoe het er nu bij staat en het kan zeker een opknapbeurt gebruiken. Ik denk dat elke reiziger, net als wij, ziet dat dit niet de kwaliteit is die je van ons mag verwachten. Dus ik ben er trots op dat we nu eindelijk aan de slag gaan. De werkzaamheden gaan jaren duren. Een 67-jarige vrouw uit Oostburg is gisteren veroordeeld tot een jaar cel voor de rol die ze speelde bij Common Law, een radicale, soevereine beweging. Ze stond samen met anderen terecht voor de rechtbank in Rotterdam. Die oordeelde dat de vrouw een prominente rol speelde bij de oprichting van deze criminele organisatie. De rechter was niet mals over de Zeeuwse verdachte. Vanuit de kerngroep heeft de verdachte opruiend gehandeld en geïnteresseerden in het gedachtegoed van Common Law aangespoord tot het plegen van terroristische misdrijven. Zo werd opgeroepen tot het opzetten van lokale milities en het desnoods met geweld uitvoeren van burgerarrestaties, waarbij overheidsfunctionarissen moesten worden opgepakt en volgens onder Common Law opgerichte volkstribunalen worden berecht. Het op deze wijze oproepen tot geweld is onacceptabel, werkt ontwrichtend en is zorgwekkend. Hoewel de verdachte ter zitting heeft verklaard dat zij zich heeft laten meeslepen en dat haar bubbel vol complotten inmiddels is gebarsten, constateert de rechtbank dat de verdachte niet doordrongen lijkt van de strafwaardigheid van haar gedragingen en hiervoor nauwelijks verantwoordelijkheid neemt. In totaal stonden in deze zaak 10 verdachten terecht. Eén van hen kreeg jaren cel omdat hij in wapens handelde. Maar er waren ook enkele vrijspraken. En dat leverde op de tribune enthousiast applaus op van andere soevereinen. Maar daar was de rechter niet blij mee. Een opmerking. Er is buiten een spandoek waarop staat justitie is theater. En nu is het in het theater gebruikelijk om te klappen als u iets mooi vindt. Maar de rechtbank stelt het niet op prijs dat u nu klapt. Want de rechtbank is geen theater.
De keuzegids Universiteiten 2026 heeft het University College Roosevelt, de UCR, het predicaat topopleiding toegekend. Alleen opleidingen met een totaalscore van 75 of hoger krijgen dit predicaat. Het is een steuntje in de rug van het UCR dat het aantal aanmeldingen zag teruglopen door strengere regels voor buitenlandse studenten. Het University College Roosevelt heeft inmiddels een grondige reorganisatie doorgevoerd en ook het studieprogramma vernieuwd. En wie naar de voetbalwedstrijd Hoek Telstar wil, maar nog geen kaartje bezit, die heeft het nakijken. Iedereen is een beetje verliefd op Hoek. Dat lijkt zo omdat de kaartjes voor Hoek tegen Telstar binnen no time waren uitverkocht. Klopt, echt. En ze gingen er door als zoete broodjes. Het was echt gewoon, het was niet normaal. We vlogen de deur uit. De kaartjes werden fysiek verkocht in de lokale fietsenwinkel. Dat is expres, zodat mensen uit de buurt er eentje konden bemachtigen. Maar ze kwamen van heinde en ver. Mensen uit Katzand, Braskus, Hulst, Sint-Niklaas, Bellegem. Gisteren hebben we ook nog Bellegem. Kortom, heel Zeeland wil het eerste elftal van Hoek in actie zien. Het elftal dat zich momenteel de beste amateurclub van het land mag noemen. Zo'n klein dorpje en dan zo goed spelen. Dus nee, het is gewoon hartstikke leuk. Het leeft gewoon in Hoek. Maar let op, voor de bekerwedstrijd tegen Telstar is geen kaartje meer te verkrijgen. Misschien op de Zwarte Markt nog. Wie weet dat ze daar nog te koop zijn. Maar ik heb er geen meer. En tot zover het weekoverzicht. Zometeen weer het nieuws van deze zaterdag, dus dan is de cirkel weer rond. Nog een hele fijne zaterdagavond en graag tot morgen.